Weer een aflevering van In mijn eentje op pad. We zijn aanbeland in Breskes bij Xipiotaria. En we gaan proppen voor Fantasie op 8 juni 2019. Een goede avond, dames en heren. Goeiedag, Petra. Kom eens even hier. Ik ben aan het proppen voor jou. Kijk, 1, 2, 3. Hallo. 1, 2, 3. Oh, hallo. Ja, weet je hoe dat hij heet? Steppel? Nee, blijf staan. Oh. Want hij luistert altijd. Kijk maar weer, zet het maar even neer. Dat zijn 4 pootjes. Beste mensen, 2018, dat was enorm eclatant succes. Nu, 8 juni 2019. Wat is er sindsdien gebeurd? Alexander? Sindsdien is er veel gebeurd. We zijn met een aantal mensen hebben wij een stichting opgericht. Stichting Fantasy. Dat hebben we gedaan met Petra, met Roel en met Hendrien. Alles op het gebied van fantasy, dus verkleding, eten, drinken, optredens, muziek, theater, kunst, living statues, noem het maar op. Ik heb nou wel een lekkere smaak in. Ja. Ja, hebben jullie al een gel dat je met z'n allen zegt, we doen er iets aan, we gaan er iets aan doen? Nog niet aan gedacht, Nee, maar daar gaan we verzin- over nadenken. Wacht even. Fantasy, wees het be. Ja, daar gaan we. Ik tel tot 3. 1, 2, 3. Fantasy, wees het be. Hey, daar gaan we wel. Kom, we proppen de terrein op. Kom eens wel een lekker windje. Ik zie al een haasje. Daar gaat hij. Om de neren. Yes, die kant op. Ja, kom maar mee. Zo, wat een locatie, hè? Moet je kijken, Nou, niet joh. normaal, hè? Gosje, Miggy. Kijk, dus dat komt daar, die je bent. Ja, wacht even, doe even centraal, hè? Dat komt op dat podium daar, of dat ding. Dat graffiti geval, dat komt het podium op. Oké. Goed, ik ben de schaapsherder van Fantasie. Ja? En ik probeer mensen, net als de schaapsherder, heel de kudde, alle schaapjes, proberen naar Fantasie te krijgen. Dat vindt 8 juni hier plaats, op deze locatie. En we mogen dan mensen uitnodigen die zich lekker voelen als ze verkleed zijn. Dus, vorig jaar hebben we het ook gedaan, eclatant succes. En nu proberen we dat weer te doen. Dit wordt uitgezonden 14 dagen lang bij de gemeente Sluis en zo. Ja. Doet er niet toe. Waar komen jullie vandaan? Uit Zertogenbos. Oh, uit een bos, uit Oeteldonk. En zij komt in de buurt van Gouda. Oké, dus jullie zijn eigenlijk Brabanders? Ja. Dat is een beetje Zij te ook. horen. Ja. Goed, en jullie zijn niet hier 8 juni? Nee. Nee. Maar kunnen jullie wel iets bij voorstellen? Meneer, hoe zou u nou verkleed willen gaan als u 8 juni hier zou zijn? Ja, als ik als bosnaar zou gaan, dan Bossenaar. zou U kent dat, hè, Oeteldonk ja, verkleed? dan zou ik een kiel aantrekken. Een kiel Ja, aantrekken. een boerenkiel. Een boerenkiel. En u, mevrouw? Ik denk Zou je misschien niet wel eens- een prinses. Prinses. Ja, Ja, Is dat, Daar ben je. is dat de prins op het witte paard? ja, misschien wel, ja. ja, Misschien wel. ja. En u? Ja, ik wil dus heel graag als de vogel van Sparta. De vogel van Sparta. Ja, dat ken moet... je niet? Nee? Ja, jij hebt toch een mascotte? Ja? Ja, daar wil ik dus al Oh, heel Sparta! lang in. Oh, die Ja, daar wil ik al Hollandsclub. heel lang in. Oh, Oké. Ja, een papegaaiachtig. Oké. Nou, u vroeg net van buiten Ja, die beeld hond. waarom die hond. Nou, weet u dat die hond heet? Nee. Lees jij maar op. Blijf staan. Ja, hij luistert altijd. Oké. Dankjewel. Veel succes. Dankjewel. Oké, Tot ziens. en succes. Plezier. Beste kijkers, ik zie jullie natuurlijk allemaal 8 juni bij Fantasie in Breskes. En tot de volgende keer. Blijf staan.